Terneuzen schrikt zich wild van ontploffing op sluizencomplex. Explosie veel groter dan van tevoren gedacht. En verder in deze Zeeland nu. Van de 3 kerken blijft er maar 1 over. En geen mondkapje meer nodig in het openbaar vervoer. Goedenavond. Het opblazen van een damwand in de oude Middensluis in Terneuzen bezorgde sommige inwoners van de stad de schrik van hun leven. Onverwacht stond hun huis te trillen op zijn grondvesten. In Terneuzen staat verslaggeefster Esme Berg. Esme, het was de bedoeling dat het een redelijk geruisloze operatie zou worden, toch? Ja, dat klopt. Dat was ons vooraf inderdaad ook gezegd. Het was zelfs maar de vraag of dat op de afstand waar wij stonden, een veilige afstand, of er überhaupt wel iets van de ontploffing te zien zou zijn. Omdat het grootste gedeelte van die explosieven onder water lag. En er werd dan ook gedacht dat de omgeving er niet zo heel veel van zou merken. Maar ja, dat bleek anders. Bij de knallen had heel Terneuzen er wel last van. En de schrik zat er daarom ook eventjes goed in. Nou, de eerste gedachte moest ik aan Oekraïne denken. Het zou een plofje wezen. Dus dan waren we daar een knal. Ik woon 1 kilometer of 5 verder. Nou, ik kon het niet thuisbrengen wat het was. Maar mijn vrouw zei, hé, dat is de sluis. Ik was net een nieuwe kassarol aan het verwisselen. Dus ineens die enorme klap. En een beving. Het leek wel een aardbeving. En natuurlijk met Oekraïne op de achtergrond denk je, wat is hier aan de hand? Het stond een harde klap. Ja, een behoorlijke plof hoor. Hè? Ik stond gewoon in de kamer, maar ik kwam wel echt even zo van... ja, omdat ik in een appartement zit aan de Schelde, dan denk je, vliegt hier iets tegenaan of zo? Dat idee had ik. Iedereen rent naar buiten hier. Dus het was gelijk, de ene roept, het is een aardbeving. Tot iemand een goede inval kreeg. Dat ze zegt dan, het is heel zacht en dan zo hard. Dan denk ik, nou, dat is geen knalletje. Ja, ik schrok er zeker van, ja. En we zouden er helemaal geen hinder van ondervinden. Nou, we hebben het dus wel gemerkt. Maar hinder, mijn wijnflessen zijn nog allemaal heel, dus... Ja, de projectorganisatie Nieuwe Sluis Terneuzen, die bezig is met de aanleg van de Nieuwe Sluis, heeft excuses aangeboden voor de overlast door het opblazen van de wand van de oude Getijdenhaven. Opdrachtgever Rijkswaterstaat had de overlast niet zien aankomen. Ja, die impact is wat groter geweest op de omgeving dan dat wij van tevoren hadden ingeschat. Normaal gesproken bij dit soort effecten pakken we de omgeving mee. Wat wij nu gaan doen is even achteraf nog in de directe omgeving een briefje in de bus doen. Dat kan vandaag zijn, dat kan morgen zijn. Maar we willen toch even onze excuses daarvoor maken. Ja, terug naar Esme Berg in Terneuzen. Ja, Esme, een briefje in de bus achteraf bij de mensen. Is de kous daarmee af, denk je? Nou, dat zal niet zo zijn. Maar goed, er is in ieder geval een noodnummer ook geopend voor de mensen mochten ze schade hebben vanwege die explosie. En burgemeester Erik van Merrienboer die heeft ook al om opheldering gevraagd. Want je moet je voorstellen, de gemeente Terneuzen is degene die een vergunning afgeeft om werkzaamheden als deze mogelijk te maken. Maar waarom moet die middensluis, waarom moest die trouwens überhaupt opgeblazen worden? Nou, hij moest opgeblazen worden omdat anders de werkzaamheden om hem te slopen langer zouden duren. Dan moet je nagaan dat dat met een sloophamer gebeurt. Dus opblazen was de makkelijkste manier. Ja, en die sluis moet weg na 113 jaar, omdat hij plaats moet maken voor de nieuwe sluis. Hij komt straks dan ook in de vaargeul te liggen vanaf de Westerschelde richting die nieuwe sluis. Overigens is nog niet alles hier weg, want er is nog een tweede kadewand. Die moet ook nog opgeblazen worden. Dat staat gepland voor april, maar dat moment zal er ongetwijfeld anders uitzien na de evaluatie van vandaag. Esme Berg, dank je wel. De komende jaren wordt het voor 3 Bevelandse dorpen spannend of hun katholieke kerk open blijft. Van Heinkersand, Overzande en deze Bonifatiuskerk in Kwadendamme blijft er maar 1 open. Dorpsbewoners reageren onaangenaam verrast.
Mensen willen of kunnen niet reageren voor camera. Maar de mensen die ik heb gesproken, die hebben vol ongeloof gereageerd dat de kerk hier op Kwadendamme mogelijk dicht gaat. Vooral ook omdat het meer is dan geloof. Het is vooral een ontmoetingsplek met heel veel vrijwilligers. Denk maar bijvoorbeeld aan de carnaval en ook bijvoorbeeld aan het bluesfestival waar speciale diensten worden gehouden. Ze moeten er niet aan denken dat de kerk over een aantal jaren hier op Kwadendamme gaat sluiten. In 2025 wordt bekend welke kerk open blijft. De Zeeuwse gemeenten hebben de achterstand weggewerkt in het huisvesten van statushouders. Vorig jaar was er een grote instroom van asielzoekers en was de woningmarkt ook toen al gespannen door een woningtekort. Maar volgens de provincie die met de cijfers komt, is het dus wel gelukt. De Zeeuwse gemeenten zijn nu druk met het vinden van opvangplekken voor vluchtelingen uit Oekraïne. Van de 1000 plekken die Zeeland van het Rijk deze week moet opleveren, is nog maar een deel gevonden. In de parkeergarage aan de Kouwsteense dijk in Middelburg onder de bibliotheek is vannacht een auto uitgebrand. Door de grote rookontwikkeling was de brandweer bang dat er meerdere auto's in de brand stonden, maar het bleef tot 1 wagen beperkt op de onderste verdieping. De brandweer onderzoekt hoe de auto in de brand kon vliegen. Geen mondkapjes meer in het openbaar vervoer en geen testbeleid meer voor grote evenementen. De laatste coronamaatregelen zijn vanaf vandaag niet meer van kracht. De meeste reizigers hadden hun mondkapje vandaag thuis gelaten. Het is nog even wennen om na 2 jaar iedereen in te zien stappen zonder mondkapje. Maar voor de meesten is het tegelijkertijd een opluchting. Ik vind het sowieso beter, want ja, je kan nu ademen, je hoeft ook niet meer. Meestal zitten we ook in de trein zonder mondkapje en dan als er conducteur langskomt snel erop doen, maar het is fijner. Hoe heb je het de afgelopen tijd ervaren dan? Irritant eigenlijk. Ja, ik deed eigenlijk met tegenzin. Ik had helemaal geen zin om dat mondkapje te dragen, dus dat is wel prettig als het niet meer hoeft. Sommigen hebben voor de zekerheid toch nog een mondkapje op. Het is ook wel weer een veilig gevoel hoor, dat vind ik wel. Ja, je vindt het toch wel veiliger als je een mondkapje op hebt. Waarom? Nou, als je zeg maar de trein van 8:30 pakt en het is heel erg druk omdat natuurlijk iedereen goed uitstapt, dan vind ik het wel fijn om nog even op te doen. En dan buiten, als het een beetje rustig is, doe ik hem dan meestal wel af. En denk je nou eigenlijk dat het coronatijdperk achter ons ligt nu alle maatregelen weg zijn? Ik denk het wel, ja. Ik denk wel dat wij nu gewoon verder gaan zonder corona, denk ik. Dit mondkapje heb je dus niet meer nodig in de trein, de bus of op het perron. En ook goed nieuws voor de evenementenbranche. Want bij evenementen met meer dan 500 bezoekers is het 1G-beleid overboord gegooid. Dat betekent geen zelftesten en geen QR-code meer bij de ingang. Het lijkt er dus op alsof het festivalseizoen gewoon normaal van start kan gaan. En dat is goed nieuws voor festival Klompop in Overzande. Want zij hebben al 2 jaar het 40-jarig jubileum moeten uitstellen. En zijn blij dat ze het deze keer gewoon weer op een normale manier kunnen vieren. Het scheelt bij ons een hoop werk. Anders zit je iedere keer met het testen van de bezoekers. En als je 3 dagen komt, moet je 3 keer testen. Ja, dan heb je wachttijden op een moment. Dus dan moet je ook mensen bijzetten die alles in de gaten houden. Dan zit je ook nog, je zat ook nog met het aantal personen wat binnen mag. Want je mag dan 500 personen in een tent kwijt. Dus we zijn er heel blij mee dat dat afgeschaft is. De voorbereidingen zijn al in volle gang. Zo zijn ze bezig met verschillende selectieavonden. Beginnende bands die spelen hier een competitie. Er komt een publiekswinnaar uit en een jurywinnaar. En die spelen dan op vrijdagavond op het Klompop Festival. Het festival bestaat uit 4 verschillende tenten en dat zou met maatregelen ook voor problemen zorgen. Van als je in tent A staat, mag je nooit naar tent B. Want dan gaat het door elkaar lopen en dat was met dat 1G. En nu is het vrij, dus je kan vrij bewegen op het terrein wat je wilt. De organisatie hoopt dat ze net zo hard mogen knallen als de jaren ervoor. En die lang verwachte jubileumeditie van Klompop is 26, 27 en 28 mei in Overzande. De meeste Zeeuwen willen liever een kleine basisschool op het dorp dan een volledige, grotere school op afstand, blijkt uit een enquête van Omroep Zeeland. Kattendijken die had zo'n kleine basisschool die uiteindelijk wel dicht moest. En dat deed wat met het dorp. Kattendijken in de vroege ochtend. Gezinnen met kinderen op weg naar school. Dat betekent voor iedereen een stukje rijden.
Zo gaat Roos naar een school in het nabijgelegen Kloetingen. Als hier een school was geweest, een basisschool, was Roosje dan naar deze school gegaan? Ja, dat denk ik wel, ja. Want dat is hartstikke handig. Ze kan dan zelf lopen. En nu gaat ze mee op de scooter of in de auto als wij naar ons werk gaan. Want u werkt allebei in Goes. Waar tot 9 jaar geleden op deze plek kinderen les kregen, is het nu stil. De zandbak werd plantenperk en het schoolgebouw werd dorpshuis. De sluiting van de school gaf het dorp een flinke knauw, zeggen ze hier. Nou, wat je ziet is dat je vroeger een extra ontmoetingspunt had. Waar ouders kinderen naar school brachten. Een praatje en een kletsje. Nou, als je als dorp iets organiseerde, dan was de verbondenheid onder de kinderen heel groot. En ook de betrokkenheid van de ouders was groot. Dat wordt minder. Om een voorbeeld te noemen, als je met kerst gaat knutselen of als je Koninginnedag viert vroeger, dan ging de hele klas erheen. En nu zie je een paar kinderen, want de rest gaat naar de eigen klas of naar de eigen school waar ook activiteiten zijn. En dan merk je dat de onderlinge verbondenheid minder wordt. We hebben een dorpsvereniging, er zijn er heel veel leden van. Wanneer we iets organiseren, vooral vaak voor kinderen, dan kwamen er altijd heel veel kinderen. En dat is duidelijk nu gewoon minder geworden. Omdat ze nemen elkaar niet meer mee. Om toch die verbondenheid te behouden, moesten de schouders eronder worden gezet. Creatieve geesten hielpen mee om activiteiten te organiseren. De sluiting van de school betekende ook dat de bibliobus niet meer op het dorp kwam. Dus begonnen lokale vrijwilligers eigenhandig een boeken- en puzzeluitleen in het dorpshuis. Om toch een beetje weer dat dorpsgevoel terug te krijgen. Om mensen hier te ontmoeten. En vooral ook kinderen, dat vind ik heel belangrijk. Om die ook weer aan het lezen te krijgen. Het is zeker een trefpunt. En er komen mensen ook die even een verhaal kwijt willen. Even kletsen. Het heeft een hele grote sociale functie. Ook in Katendijken merken ze dat het ontbreken van een dorpsschool jonge gezinnen ervan weerhoudt om zich hier te vestigen. Al geldt dat niet voor deze familie die hier een tijdje geleden kwam wonen. Nee, niet echt eigenlijk. Elin die zat in Goes al op school, dus voor ons was het eigenlijk wel zo van, daar blijft ze gewoon op. Maar we hebben nog een kleintje en dat was wel fijn geweest als die hier op school had gekund. Maar we hebben eigenlijk de school niet echt als gemis gezien hier in het dorp. We hebben zoveel andere dingen die voor de kinderen gedaan wordt. Dus daar uiteindelijk krijg je wel dat dorpsgevoel wat je normaal eigenlijk ook in het dorp hebt. Een opsteker dus voor de mensen van de dorpsvereniging en alle anderen die hun best doen om hier activiteiten te organiseren. Want organiseren moet je blijven doen. Jazeker, want als je niks organiseert, dan is het helemaal dood. Het was een zonnige, vrij warme dag met vanmiddag maximumtemperaturen tussen de 16 en de 19 graden. Na vandaag wordt het wel iets koeler. In het weekend komt er dan ook wat vaker bewolking. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een fijne woensdagavond en graag tot morgen.